Goeiedag iedereen, zaterdag 10 augustus 2024. Opnieuw even interessant de beelden te delen van de fietssnelweg. Dus mijn startpunt hier, locatie grens met Hulst en Oost-Vlaanderen, Sint-Gilles-Waas, de Klinge naar het station van Sint-Niklaas. Veel plezier met de route.
Aankomst Sint-Niklaas even voor 8 uur. Dus bijzonder interessant, deze fietssnelweg F411. Je bent hier snel. Je hebt dan ook de mogelijkheid om de trein te nemen met de fiets. Of eventueel de fiets achter te laten in de fietsstalling natuurlijk. En je rit te vervolgen naar alle bestemmingen. Ik zeg bijvoorbeeld, kan je dus hier met de trein snel naar Antwerpen natuurlijk. Naar Gent, naar Brugge, naar Oostende. Maar ook het buitenland. Denk ik bijvoorbeeld aan Rijssel, ook mogelijk via Kortrijk. Je kan ook naar Aachen via Welkenraad. Of eventueel, terug naar Nederland, naar Maastricht. Dus dat zijn allemaal bestemmingen die mogelijk zijn in 1 dag. En ook bijzonder voordelig, combinatie van weekendticket en ook voordeel natuurlijk, die er altijd zijn in het weekend of op feestdagen. Zo, tot de volgende.